Is het voor jullie ook zo raar allemaal nu met corona? Nou, Sinterklaas heeft het er best moeilijk mee dat hij de kinderen nu niet persoonlijk een handje kan geven. Laten we maar eens samen gaan kijken waar Sinterklaas woont als hij in Nederland is. Zie je daar dat kasteel? Dat is het kasteel van Sinterklaas. Je zag zojuist heel veel water om het kasteel heen. Dat wil ook zeggen dat je over een brug moet voor je het kasteel binnen kunt natuurlijk. Een prachtig kasteel van honderden jaren oud. Soms staat hij hier in de grote deur van deze toren te turen over heel het land. En dan hoort hij wat de kinderen graag voor een cadeau zouden willen. Zullen we eens binnenkijken in het kasteel? Als je binnenkomt, word je door de ontvangstpiet hier in deze hal verwelkomd. Soms mag je dan met hem meelopen en hier gaan zitten tot Sinterklaas naar je toe komt. Natuurlijk heeft Sinterklaas heel veel slaapkamers. Eentje voor hemzelf en nog heel veel meer voor al zijn pieten. Maar wat een mooie trap zit er in het kasteel van Sinterklaas. En dit is de zondagse kamer. Hier zit Sint met zijn pieten in het weekend leuke spelletjes te doen wanneer ze vrij zijn. Oh ja, en dit is de kamer waar alle pieten wordt verteld naar welke kinderen zij toe moeten. Want er mag natuurlijk niemand worden vergeten. Och kijk, Sinterklaas zit samen met Piet al op jullie te wachten. Zullen we dan maar eens snel gaan luisteren wat Sint jullie te vertellen heeft? Hallo! Goedemorgen kinderen, lieve kinderen van de Sint-Servaatjesschool in Borkel en Schaft. Wat leuk om op deze bijzondere manier hier toch bij jullie te kunnen zijn. Ja, COVID-15, 16, 17 blijft natuurlijk ook gewoon een hele lastige situatie. Hè? Ik zat net in het boek te kijken en weet je wat ik daar vind? Dat is helemaal misgegaan, hè Piet, in de printer. Nou, doe deze maar weg, hè. Gelukkig heb ik jullie verlanglijstjes keurig ontvangen, hoor. Dankjewel daarvoor. En hebben jullie het gezien? Kijk eens. Ik weet niet of het te zien is op de camera, maar mijn schoenen heb ik weer keurig terug. Ja. Dankjewel, hè. Ook voor de tips en trucs die ik allemaal gekregen heb van jullie. En jullie weten het ook. Er gaat niemand meer mee naar Spanje, hè. Nee, de zak is voor het snoepgoed, hè. Stille Piet. Ja, Stille Piet is meegekomen vandaag. Speciaal ook voor jullie. Nou, als ik dan toch in het boek kijk, lijkt het me maar verstandig dat ik meteen van start ga, hè? Ik zie hier staan 2020. Oh, dat is dit jaar. Oh, geweldig. Groep 1, 2 en 3, hè? Ik zie Elle, Maura, Fedde, Femke en Lisa hier staan. Er zijn allemaal kinderen uit groep 1. Ze vinden het heel leuk om naar school te komen, hè? De meisjes die houden ontzettend van kleuren en van tekeningen maken. Speciaal voor elkaar, voor de andere kinderen van de klas of voor de juf. De juf is maar een bofkont, hè? Soms steekt Maura zelfs een tekening in een envelop. En Fedde vindt het spelen in de bouwhoek met auto's heel erg leuk, hè Fedde? Ja. Ik heb trouwens gehoord dat er een paar kindjes niet bij zijn, hè? Er zijn een paar kindjes in quarantaine. Maar dan kom ik gewoon bij jullie thuis, hè. Op de buis. Hé, dat ruimt Piet. Bij jullie thuis op de buis. Dat is leuk. Tijdens de pauze, zie ik hier staan, kiest Ella er soms voor om kleine beestjes en spinnetjes te zoeken. Ik vind spinnen eng, Piet. Vindt Ella spinnen niet eng? Nou, dat is een pittige zoektocht, denk ik. Soms vindt ze zo'n kriebelbeestje, maar soms heeft ze pech, meestal heeft ze pech, en vindt ze geen enkel beestje. Over een paar weken gaat Elle verhuizen, hè, zie ik. Gaat ze naar een andere school? Misschien dat je dan daar van die kleine kriebelbeestjes kunt vinden. Blijf zoeken, Elle, hè. Nou, en Maura had voor het thema van opa en oma veel oude spulletjes mee naar school gebracht. Ja, die hebben ze natuurlijk in Borkel wel, hè, veel oude spulletjes. Een voetenstoofje, een strijkbout, oude schaatsen, een theepot. Geweldig. Dat was fijn. Iedereen heeft op deze manier veel kunnen leren, hè, over vroeger.
Lisa. Lisa komt naar school. Heel graag komt ze naar school. Ze komt elke ochtend zelfstandig naar binnen. Dat is heel knap van haar, hè? Lisa maakt tijdens het overblijven prachtige kunstwerkjes. Ze kan heel mooi ook binnen de lijntjes doen. Ja, geweldig, hè? Zo. Oh, kijk eens wat hier nog meer staat. Femke, hè, die knutselt heel graag. Vooral een kroon knutselen vindt ze heel erg leuk om te doen. Vaak hoor je Femke een liedje zingen in de klas. En soms danst ze daar dan een beetje bij. Oh, Sinterklaas mag ook heel graag dansen, hè? Ja, ja, ik heb nu een beetje druk, hoor, in deze tijd, dus komt er niet zo van. Maar als ik straks weer in Spanje ben, ga ik weer dansen. Even kijken. Fedde zit nog maar een paar weekjes op school. Hij weet heel veel over dino's. En wil er ook graag nog steeds meer over leren. In de Bieb kiest hij daarom heel vaak boekjes over dino's. Maar boeken over andere dieren vindt hij ook leuk, hoor. Even kijken. Dan hebben we nou groep 2. Hallo, groep 2. We hebben Luc, Britt, Austin of Austin, Lotte, Santia, Jens, Lars en Liva. Nou, dat zijn er nog best veel, Piet, hè, in groep 2. Daar vinden ze het heel erg leuk om cijfers en letters te leren. Daar kunnen ze namelijk allemaal hun naam mee schrijven. Knap, hoor, zo jong en al zo schrijven. Austin is nieuw. Austin zou het ook kunnen zijn, is nieuw in onze groep. Na de zomervakantie kwam hij naar onze school. Thuis spreekt hij Engels. Oh yes, I speak English at home. Maar op school gelukkig Nederlands. Heel vaak vragen kinderen ook aan hem om woorden van het Nederlands naar het Engels te vertalen. En dat kan hij allemaal. Yes, yes, very good, Austin. En je bent ook een grote dierenvriend. You are an animal friend. Hij heeft thuis paarden, honden en een konijntje. En in de tuin speelt hij dus vaak met zo'n konijntje. In zijn trommeltje voor het overblijven op school zit altijd wel iets bijzonders. Pasta, kleine koekjes, druiven. Dat vindt hij heerlijk. Och kijk, en Britt. Nu hebben we Britt. Oh, leg die tekeningen maar even aan de kant, Piet, hè. Ja, oh, en mijn staf hou je goed vast. Ik zie het. Kijk, Britt, die blijft niet over op school. Ze gaat 's middags thuis eten. Soms eet ze wel 4 boterhammen of meer. Dat is vast omdat ze op school zo goed haar best doet. Britt krijgt in januari een broertje of een zusje erbij. Dat vindt ze heel leuk. Ze kan niet wachten tot het januari is. Nou, dat geloof ik wel. Alvast gefeliciteerd, Britt, hè? En Luc? Luc, die heeft de voorbije maanden op school heel wat letters geleerd. En van die letters probeert hij woordjes te schrijven. Dat is ongelooflijk knap voor jou, Luc. Ongelooflijk. Maar waar Luc echt heel veel over weet, is het molens. Watermolens, windmolens, Sint-Antonius Abt in Borkel en Schaft. Nou, hij kan elke molen die hij gezien heeft wel iets vertellen. En voor zijn verjaardag heeft hij zelfs een molen voor in zijn eigen tuin gekregen. Ho, wat geweldig. Nou, dat de wind maar goed staat, jongen, hè? Lotte. Lotte heeft vorig jaar een broertje erbij gekregen. In april. Nu heeft Lotte al 2 broertjes. Tim en Stijn. Wat een gezellig huishouden. En je bent heel erg lief voor je broertjes, zie ik hier staan. Lotte kan heel mooi tekenen en kleuren. Ze heeft de juf en vele andere kinderen al heel blij gemaakt met een tekening. Blijf dat doen, Lotte, hè? Nou, dan hebben we Shantia. Die houdt heel erg van sporten en dansen. Ze weet waarom sporten belangrijk is. Zo blijf je gezond en fit. Santia kijkt naar filmpjes van Kinderen voor Kinderen. Oh, die praten zo heerlijk netjes, hè. Om de liedjes en dansjes te leren. In de klas zie je haar vaak niet zingen of dansen. Maar tijdens de pauze voert ze hele voorstellingen op. Wat fijn van jou dat al die kinderen dan mee mogen doen. Geweldig. Goh, laten we eens even kijken, hè. Jens. Jens die woont een heel eindje van school, hè, op de Hoeverdijk. Soms komt hij met de auto, ja, als het zover is. Maar heel vaak ook met de fiets. Samen met zijn moeder.
Hij fietst dan niet de kortste weg over het zandpad. Oh ja, je hebt het zandpad daar, hè. Maar langs de lange weg. Ho, die ook de auto's nemen. Dat is knap van hem, hè. En Jens speelt heel graag buiten. Want vies worden, dat vindt hij helemaal niet erg. En dan krijgen we nu Lars. Lars is de allergrootste dierenvriend van onze klas. En zelfs van onze school. Hij weet zoveel over dieren. Zijn grote held is Freek Vonk. Is dat die door die haai gebeten is? Oh, Freek Vonk. Hij kijkt altijd naar Freek op tv. Wanneer Lars groot is, wil hij graag net zoals Freek worden. Nou, spannend hoor, met al die dieren. Lars zou graag meer huisdieren willen. Maar mama en papa vinden dat niet zo'n goed idee. Oh, dan hebben we nou Liva. Liva komt altijd huppelend naar school. Ze zegt ook elke ochtend en middag... Goedemorgen, juf. Of goedemiddag, juf. Liva werkt op school erg hard. Ze doet ongelooflijk goed haar best. Hou vol, Liva, hè. En dan hebben we nu groep 3 al. Amy, Anouk, Lotte, Sil en Joske. Ja, geweldig. Een klein groepje, maar wel een groepje wat heel hard werkt. Goed hoor, dikke duim. Lotte komt heel graag naar school. Ze vindt het fijn om leren, te leren en te werken. Maar het allerleukste vindt Lotte toch wel het zorgen voor haar paardje Blauw. Bleu. Bleu. Bleu, hè, paardje. Is die blauw? Nee, hij heet Bleu. Oeh, Lotte heeft nog veel meer huisdieren, hè. Kippen, konijnen, een poes. En alle dieren verzorgt ze zeer liefdevol. Hou vol, Lotte, dat doe je goed. Dan hebben we Anouk. Anouk. Anouk kende in het begin van het schooljaar al zoveel letters dat ze een moeilijker leesboekje en werkboekje heeft gekregen. Zo kan ze nog beter de woorden lezen en spellen. Anouk doet erg haar best en dat is toppie. Ook bij de dansmarietjes doet Anouk goed mee. Ho, geweldig, die dansmarietjes toch weer in Borkel, hè. Van de Mulkslobbers, geloof ik, hè. Ja, de Mulkmarietjes, hè. Ja. Joske vindt het heerlijk om naar school te komen. Ze verdient een pluim omdat ze altijd zo goed werkt. Over een paar weken verhuist Joske naar Waalre. Waalre? Oh, bij het huis aan de Dommel. Ik heb dat gezien, ja. Bij het nieuwe huis is er meer ruimte voor dieren, koeien, paarden, honden en de poezen. Dan krijgen we nu Amy. Die heeft het erg druk op school. Ze werkt elke dag super hard. En ze zorgt ook nog eens super goed voor al die andere kinderen. Ze helpt het jasje aan te doen, materialen helpen zoeken als ze kwijt zijn. Ze vindt het ook belangrijk om de zus te helpen. Hè? Ze wil iedereen helpen. Iets opruimen of iets halen of materiaal uitdelen. En al deze taken doet ze met een grote glimlach op haar mond. Dat is geweldig. Dan hebben we nog Sil. Sil heeft ook altijd een geweldige glimlach. Zo leuk vindt hij het leren lezen, spellen en rekenen. Zijn glimlach zelfs tijdens de werktaken. Het werken aan taken. Zelfs dan heeft hij glimlach op zijn mond. Het was voor Sil helemaal een feestje toen hij verhalen las over Sam. Zo heet zijn broertje namelijk ook. En Sil heeft niet alleen leren lezen, spellen en rekenen. Hij kan ook al wat drummen. Van wie zal hij dat hebben? Van zijn vader zeker. Knap hoor. Nou, dan zullen we weer eens kijken, hè, de volgende pagina. Dan hebben we nog groep 4 en 5. Hallo allemaal. Groep 4 en 5 is een kleinere groep, hè. Een gezellig groepje met hele enthousiaste kinderen. Ze spelen graag verstoppertje in de bossen bij de speelplaats van de school. Ze zijn keien in bewegend leren en judo en staan altijd klaar om de juffen te helpen. Ook als er iets niet goed gaat met het digibord in de klas, dan lossen zij het op, hè. Just Dance doen ze heel graag om even te ontspannen. Ja, bijvoorbeeld, hè. Lisa die zit op turnen. Sinterklaas hoort van zijn pieten dat ze allemaal in de gymzaal op school goed laat zien wat ze daar allemaal geleerd heeft. Hou vol, Lisa, hè. Nou, en Daan bijvoorbeeld, die gaat iedere week naar Jump XL.
Dat doet hij dan samen met Timo. Puk, zie ik hier staan, zit op street dance. En kan heel goed liedjes onthouden. En meezingen. Daan en Puk zijn echte dierenvrienden en hebben ook ongelooflijk veel dieren thuis. Dan hebben we nog Renske. Die rijdt sinds kort paard. En ook Laura en Tim hebben een paard thuis. Laura zit ook bij de Mulkmarietjes, de Dansmarietjes. En Tim zit op musicalles. Geweldig. Verder, die doet zwemmen. Dat klopt, Piet. En djembe-les doet hij ook. En Jens, die zit op zwemles. En Rieve, Ravi Rieve. Nou, Sint wordt ook elke keer verrast hoor, met die moeilijke dame. Ravi houdt heel erg van bewegen. En Brawl Stars? Ken ik niet. Sven zit op zwemles. Sven haalt heel graag grapjes uit. Was dat een poepje? Oh, Piet. Ik ruik je. Nou. Oeh. Nou, gaat wel weer over, hè? Dan heb ik nog Ilse. Die mag wel eens schieten met de luchtbugs van haar vader. Dat is gevaarlijk. En Ilse is ook een dansmarietje. En Timo, die gaat elke week weer naar Jump XL. Dat doet hij dan weer samen met Daan. Daan gaat elke week naar Jump XL samen met Timo. Ja, klopt. Geweldig. Nou. Zo, dat was groep 4 en 5. Groep 6. Hé, hey, groep 6. Zijn jullie zo weer bezig met je surprises? Wat een mooie dingen hebben jullie weer gemaakt voor elkaar. Wat zijn jullie weer geweldig goed bezig geweest. Volgend jaar hoop ik weer dat ik ter plekke in de klas bij jullie mag komen kijken wat jullie allemaal gedaan hebben. En Piet natuurlijk ook. Blijf braaf allemaal. En laten we met z'n allen zorgen dat we gezond blijven. Ook papa's en mama's. Ja, ik ga weer hard aan het werk. En ik zie jullie zeker volgend jaar. Hebben we ook nog groep 7 en 8? Oh, maar goed dat jij erbij bent, Piet. Groep 7 en 8 doen we jullie ook nog even goeiedag zwaaien. Ook met al die surprises die jullie gedaan hebben. In mijn leeftijd, toen ik zo jong op school was, ging het maar tot groep 6. Oh, nu gaat het al tot groep 8. Wat zullen jullie toch slim worden, allemaal. Nou, heel veel succes en heel veel plezier met het openmaken van die mooie surprises en het lezen van die mooie gedichtjes. Dag allemaal. Dag. Dag allemaal. Tot volgend jaar. Dag.